Dames, heren, jongens, meisjes, welkom bij een gloednieuwe video. Vandaag ben ik hier en ik ben weer terug. Het heeft even geduurd, bijna een maand. Ja, kijk, er zijn natuurlijk wat dingen veranderd in mijn leven. Ik heb namelijk nu een baard. Scheert af dat ding, joh. Zoals jullie zien, mijn baard is chachi, net als mijn snor. Nee, we zijn even van de radar geweest en dat kwam omdat ik gewoon even, ja, het ging gewoon even niet. Maar nu gaat het weer en ik ben weer terug. Vandaag heb ik wat moois. Ik heb ooit jullie beloofd dat ik dus de beelden ging opvragen bij de 50-jarige Koningsdag video. Waarin we volledig zonder autotune zingen en zonder background music. Dan heb ik daar ooit een klein stukje van gepost op mijn Instagram. Maar ik heb nog nooit het hele bestand laten horen. Daar gaan we vandaag naar kijken. Spoiler, het is niet best. Maar ik heb het beloofd, dus we gaan het doen. Ik hoop jullie er zin in hebben. Trouwens, ik ben dus bezig met zo'n cursusverkoop. Eentje die ik al gedaan heb een keer. En daar ben ik nu een nieuwe aflevering over aan het maken. En dat wordt echt heel mooi. En eigenlijk hebben jullie niks aan deze info. Ik vind het toch leuk om te zeggen. Wil je niet abonneren, doe het dan zeker. Laten we maar gaan kijken naar dit. Laat je horen voor de bak zitten! Kijk, ik ben ervan overtuigd dat Rutte zegt. Laat je horen voor de bank zitten. En niet bankzitters. Laat je horen voor de bank zitten! Bank zitten. Hij zegt, laat je horen voor de bank zitten. Rutte, what the fuck? Ja, hier is dus de muziek al gestart, maar die hoor je dus niet, want de muziek is dus onderuit. Ja, we zijn eigenlijk een soort a cappella aan het zingen. Dit klinkt al zo ongemakkelijk, jongen. 3, 2, 1, let's go! Ik zag je lopen. De ware jij bent, echt de perfectie. Mijn hart ging sneller kloppen, ik voel een connectie. Nou goed hoor, Roel. Echt uitstekend. Perfect. Roel, uitstekend. Dit is echt top. Hey baby, luister. Je moet me echt geloven. Als jij van mij zo... Je hoort dat heel goed inderdaad als Rut bijspreekt. Dat hoor je dus. Maar dat is dus in het echt ook zo. Kijk, dit is dus echt, mensen. Iedereen zegt bij playback altijd. Nee, echt niet. Nee. Dan werd ik gek hierboven. Want zelfs als ik dan verlies met tennis, maakt het niet uit omdat... 3, 2, 1, let's go! Ik ben stapel gek op jou. Mat on point. Fantastisch. Ja, ik moet eigenlijk... Kijk, zoals jullie merken, ben ik nog een klein beetje gematigd in mijn... wat ik zeg. Dat komt omdat ik heb dit ook nog niet gezien. Dus ik weet niet hoe erg ik zelf ga zijn. Dus daarna pas kan ik de anderen nog belachelijker maken. Snappen jullie? Vanaf day one zit je vast in mijn hoofd. Want als jij langs loopt, staat mijn hart stil. Zijn ja, mooi. Alle pijntjes heel even verdoofd. Ik ben stapelgek op jou. Vanaf day one zit je vast in mijn hoofd. Want als jij langs loopt, staat mijn hart stil. Kijk, misschien ben je hier het songfestival mee, maar zo slecht is het toch niet, mensen? Even serieus, zo slecht is het niet. Zingen! Ik zag je staan daar. Dag. Ik zag je staan daar. Ik ga je showen, ben de man uit je dromen. Daar komt hij, de legend. Daar reed je langs mee. Ik was gelijk in love. Mooie klok, mooie auto en een mooie love. Was niet op zoek naar de liefde, maar jij liet dat varen. Kijk, ik wil gewoon niet die rode haren, ik wil het gewoon niet. Maar jij liet dat varen, met stapel op je rode haren. Serieus! Nou, ik kom nog goed weg hoor, ik kom echt goed weg. Ik trek mijn microfoon ook een beetje weg volgens mij, dit is echt niet best. Kies je voor mij of kies je toch voor hem? Mooi. Je mooie ogen spreken. Maak je keuze, ik kan zo niet leven. Ik kan zo niet leven. Mooi, Rob heeft een ander accent. Waarom zingt Mat niet? Waarom zingt Mat niet? Je hoort, dus heel zacht, je hoort de muziek al heel zacht op de achtergrond, maar Mat die weigert van te zingen hier. Breda, gaan we springen! Dus hij zingt wel, maar hij heeft de microfoon niet bij zijn mond. Mat heeft dus geen zin, dan hoort niemand je. Misschien hoort Roel je, maar die heeft zijn oortje en die hoort je ook niet. Misschien Rob, maar die heeft ook zijn oortje en die hoort je ook niet. Niemand hoort je. Het is hartstikke leuk dat je meezingt, maar dat doet een microfoon voor je mond. Breda, gaan we springen! 3, 2, 1, let's go! Ik ben stapelgek op jou. Vanaf day one zit je vast in mijn hoofd. Oh, leuk, andere melodie. Want als jij langs loopt, staat mijn hart stil. Zijn alle pijntjes heel even verdoofd. Ik ben stapelgek op jou. Echt stapelgek, zit er even nu zo vaak gedaan, dat zit er echt prima in. Die zouden we best a cappella kunnen doen tijdens onze AFAS show. We hebben nog een paar kaarten voor de All Ages show, voor AFAS. Heb je nog geen kaart gekocht, kom zeker. Er zijn er niet veel meer en anders ben je straks niet bij. Dan gaat iedereen straks weer jenken als het bijna is van, ik wil ze echt bezig zijn. Het is pas over 4 maanden, dus het duurt echt nog wel fucking lang. Alleen, wees erbij, het wordt echt te gek. Ik ben stapelgek op jou. Vanaf day one? Vanaf day one? Vanaf day one? Mooi Rob, uitstekend. Dat kan harder! Oké, niet meteen kijken, maar wie doe ik nu na? Ah, mooi man.
Goed eerste nummer, niks mis mee. Uitstekend gedaan door ons. Bali. Bali. Hier kan je live in principe niet veel, niet veel fout aan doen. Ik heb dus nog helemaal niet gehoord. En we zingen met z'n allen zo van! 1K en ik over het niet. Ik hoef daarvoor niet naar Bali, heb die onzin gezien. Money stekken is de kwaliteit van ons team. Ik ga dik. Ik kan het dame shirt op Gucci ring zien. Ik heb een bochel en een bodycount van 2, maar die bitches volgen mij nu op. Vind ik leuk als Mattie bitches zegt. Klop! Ik kom niet naar je toko voor een kleine kop. Kom. Ik heb een BV en... Kom! Oké, misschien moet het ook werken aan de Atlas. Ik heb een BV en ik heb een bachelor. Jij moet voor je cloud nog meedoen aan de bachelor. Sukkel! Maak me maar belachelijk, noem me maar respect niet. Net zo gespekt is mijn rekening, dus praat niet. Maar wat kom je doen met je... Deze hadden we ook prima gewoon kunnen doen hoor, zonder bandje. Ik ben naar de kleren, betaal meer dan jouw vermogen haal ik voor me de parkeren. Mooi Rut, niet gek hoor. Helemaal niet gek hoor Rut. Daar spring je even mooi bij daar. Kijk hoe... Kapot veel mensen. Holy fuck. Heerlijk. Elke nacht maak ik voor het slaap mijn hoofd leeg. Jij gooit shit over dat ik het vanzelf kreeg. Dat ik het vanzelf kreeg. En die redt het allemaal zo mooi. Dat kan ik even genieten. Ik heb mensen dat ik deze zonnebril die ik hier heb liggen. Die heb ik dus ooit bij 15 Koningsdag. Die zat de bus die we toen gehuurd hadden. Die zat toen nog, lag daar nog. Dus sindsdien heb ik een nieuwe zonnebril. Eerste 5 jaar voor een hongerloon. Commercieel, als ik nu wat honger toon. Model kompas, maar ik kom pas. Als ik 2 kop pak, voor minder fok dat. Wat jij solo doet, noem ik een teamsport. Ik leef day to day, jij wanneer cool er gestort wordt. Mooie hoofd, mooie ogen, mooie coin. Jullie weten tegenwoordig, ik hou van launch. Altijd leeg. Wat heb ik een onduidelijke microfoon zeg? Het zal aan de microfoon liggen denk ik. Ja, het ligt aan de microfoon ja. Ben de tandarts, wil je gaten, pak de stacks en flip de rest. Oh, moet ik nu een stuk zingen? Oh, dit wordt echt verschrikkelijk. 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 We gaan nu luisteren naar mijn zangstuk in Bali. Gouden platen en platina. Ik heb van al die 3 die dingen geen aangevraagd. Geen 1! Heb geen zorgen voor mijn tijd hierna. Zie je mij in je dorp, heb je saaf gemaakt. Heb je saaf gemaakt? Zeg ik nou verkeerde zin? Dat ben je dan niet? Tijd hierna, zie je mij in je dorp, heb je saaf gemaakt. Zie je mij in je dorp, heb je saaf gemaakt? Klopt op zich wel, als het goed is. Maar dat is niet wat ik zing, want dat is niet je nummer. Zie je mij in je dorp, heb ik saaf gemaakt. Ik zie het ook over mezelf, de rest kan me natuurlijk helemaal niks schelen. Jezus, wat een fout man, een blunder. Bizarre blunder dit. Na doos zoek ik daily, noem me blind, net als Charda. Jij laat bij het stoplicht je Mitsubishi afslaan. Top 2000, zelfs die boomers zien mijn hart gaan. Jij had op de game, in Tove, naar je grafbaan. Nou leuk, ook Bali. Stuk slecht in jullie... Nee, een stuk minder slecht dan jullie waarschijnlijk verwacht hadden. Eerlijk mensen, eerlijk. Maar nu komt dus je blik, we gaan het zien. Ja, ze kennen hem. Het is mooi hoe Rutte staat achter die DJ-boot, terwijl hij legit niks aan het doen is op dat moment. Ik ben achter aan het trainen voor een iets beter live. Maar als ik jou in deze gym zie, raak ik mijn focus kwijt. Ik blijf maar staren naar je heupen, billen, benen. Ah, lekker hoor. Heupen, billen, benen. Heerlijk, Rut. Huisje, boompje en een dochter met jouw genen. Goed shirt. Veel mensen om je heen, maar je bent zuinig met je lach. Er gaan uren, dagen, maanden aan voorbij dat ik nog wacht om bij jou... Ik heb het gevoel dat het route snel gaat. Wat ligt aan mij? Je blik richting mij en de dingen die je zei. Goed, je blik richting mij en de dingen die je zei. Oh man, heerlijk. Kan niet concentreren, ben totaal de focus kwijt. Oké, dat was misschien iets minder, maar goed. Ik waar ik dit moest zoeken, tot ik jou zag op dat hoekje, daarna was ik. Wow, wat je blik. Ik ga echt niet zelf zingen hoor, dat is de laatste pas. Richting mij en de dingen die je zei. Kan niet concentreren, ben totaal de focus kwijt. Eerder vocht ik met school, maar die tijden zijn voorbij. Want als ik in de les ben, zeg jij daar... Weet je wat dus het mooie is? Het is... Gewoon slecht. Niet heel slecht, maar gewoon slecht. Alleen, het is een soort van... Ook weer niet zo slecht. Het is gewoon precies wat je verwacht eigenlijk. Wij hebben echt de allermakkelijkste muziek ooit om te zingen. De enige lastige stukken zijn die kwijt uithaal. Die is echt moeilijk. En misschien het refrein. En vooral het hele refrein van je blik is misschien wel een soort van... beetje tricky. Maar voor de rest praten we gewoon. Het is zo mooi. Ik vind het toch zo mooi. Dat wij met deze muziek hier staan. Vind ik een van de mooiste dingen ooit. Jullie! Zag je lopen van me... Als ik met jou ben, dan gaat het. Maar helaas, het ben je in de verte weg en het trekt. Ik weet niet waarom ik standaard, als ik zeg maar ga zingen, ineens zo ga lopen als een soort mattie. Daar moet ik even op letten op mijn houding, want dit ziet er natuurlijk niet uit. Kom op zeg man, het lijkt wel Quasimodo. Kan niet concentreren, ben totaal de focus kwijt. Het is niet waar, ik heb moet zoeken, tot ik jou zag op dat hoekje. Jullie! Ik...
Ja, ik ga hem nog niet doen. Hij komt zo pas. Alles wat ik kwijt was, vind ik weer terug hier bij jou. Ik hoef niet alles, op zijn minst dat je me even vertrouwt. We weten beide niet van wat er hier gebeuren zou. We zijn zilver van elkaar, maar we zijn met elkaar goud. Dat is misschien wel mijn favoriete stukje ooit, hè? Dit van Bangs. We weten beide niet van wat er hier gebeuren zou. We zijn zilver van elkaar, maar we zijn met elkaar goud. Je blik richting mij en de dingen die je zei. Ik zie er zo triest uit, dus dat geluid van het publiek ook niet door. Waarom heeft deze gast, hij, een oranje hoofdhuid? Lijkt alsof hij zijn haar oranje heeft gesprayed. Dat in ieder geval zijn idee was, maar zijn haar is niet oranje. Ja, leuk, nu komen er reacties over mij. Ha, Koen, je mag het nu de verf wel uithalen, want de Koningsdag is voorbij. Ja, leuk. Ik wist niet waar ik het moest zoeken, tot ik jou zag op dat hoekje. Daarna was ik het kwijt. Wauw, die was echt goed. Kijk, wat ik dan lullig vind, kijk, wij krijgen dus deze dingen. Nou, dat is wel leuk. Dat is lachen hoor. Daar niks van. Daar niet van. Kijk, dan zie ik hier een artiest. Kijk. What the f***. En wij krijgen vier van die rookpluimpies. Dat dit ook kon. Ja hoor. Ja hoor. We zijn genaaid. We zijn gewoon zwaar genaaid. Kijk, dat is helemaal los. Ho! Ho! Dat had ik even niet gezien, mensen. Er was even een dikke vuur op de achtergrond. Nou goed. Oké, mijn belofte is ingelost. Ik heb gereageerd en laten zien hoe wij klinken zonder autotune. Laat een reactie achter. Wat vind je ervan? Was het beter of slechter dan je verwacht had? Het kan haast niet dat het slechter was dan wat je verwacht had. Want jullie verwachtingen waren echt bijzonder laag. Vond je het een leuke video? Doe een duimpje omhoog. Sorry dat ik even afwezig ben geweest, maar ik ben back. Dankjewel voor het kijken en de groeten.